Krekt nooit bedaad, kan Maarten van der Weijden echt net meer. Na 54 uur in het wetter is het medisch jongen net meer verantwoorden en wordt er besletten dat Van der Weijden zien over de sterrenzwemtocht staken mat. Joen is er bij het Oordehuis Tjerkhof wel een feestelijk programma van Maarten, want dat gaat vanzelfs gewoon terug. En voor u is daar ook feestnummer Timo Jepkema. Ja Timo, Maarten van der Weijden is er dus van de middag naar het ziekenhuis gebracht. Enig idee hoe dat nou met hem gaat? Nou, hij is weer zoen verklaren. In alle gevallen seizoen dat hij hier hinnekomen kan. En dat zal ook gebeuren om zo'n uren. Dan zet het programma hier bij de Oldehou uiteen. En dan wordt hij hier in de rim van de Jong verwachten. Na alle gedachten rond kwartier verachten. Voor een huldiging van die enorme held. Van die Maarten van der Weijden. Die bezocht die oversterrentocht te zwemmen in zijn strijd. Om zo volle mogelijk yield op te hellen voor het onderzoek naar kanker. En dat ging natuurlijk vanmiddag alweer net helemaal goed. Het zwartste scenario wat wij rekken maar horen koen waar ik weer hiet. Het gebeurde dat hij opjaar moest. Hij moest belees gaan en dat had zijn team en zijn coach als volgt belibben. We hebben een team, zowel van coaches, ervaren coaches, als medisch. En in deze situatie gaat de medische staf dan aan de gang. En kijken wat er medisch nog gedaan kan worden en wat verantwoord is. Ja, en die gaven aan van we moeten helaas besluiten om het hier te stoppen. Zijn soortgehalte in het lichaam weer te leeg. En daarom mast Maarten van der Weijden dus dochs nog opjaan, krekt nee, bedaad. Maar het wie een tocht om nooit te vergeten. Van elke nien, van Friesen, van het hele loon. En vooral natuurlijk van Maarten van der Weijden zelfs. En die tocht die zette al heel betierd uiteen. Dat gebeurde al sneun. Maarten van der Weijden begint sneun te morgen om 4:30 om de langste zwemtocht van zijn leven. 3 dagen efter elkaar zwemt er om in totaal 200 kilometer uit te lezen. Onderwijs krijgt de oud-Olympisch kampioen massale stiepen van Friesen. Nachts zwemt Maarten gewoon terug en staan er langs de route boeren met trekkers om hem joch te gaan. Snijn leidt Maarten van der Weijden nog op koers. Maar in de nacht van Snijn op Mandje komt het stik dat er botsje in opsjocht. De hel van het noorden, richting Dokkum. De hel van het noorden waart toch Maarten van der Weijden vannacht trotseert. Maar honderden trekkers die hem dus hopen. Zij joegen het lucht in het zuster. En we maken us weer grutsk op Maarten van der Weijden. Dat hij San Grutte tocht ontdota volbrocht. Maar toen moest nog een heel grut stuk komen. Het stuk naar Bartleheemta. Het stuk van de oversterrentocht dat ze verneemd worden is. En bij dat plak, bij Bartleheem van de Moon, staan honderden mensen om Maarten van der Weijden te helpen. Om hem dat te schreeuwen. Om dat laatste eindje naar Dokkum ta. Om hem moed in te praten. Wij zijn erbij en het piekenvel stiert us op Jerms. Maarten. Ja, we willen hier even een onkomst zien natuurlijk. En Bartleheem, dat had toch echt weer iets magisch. Maar aanstaan komen we naar Dokkum, eerst naar Bedaat en dan naar Dokkum. En zo volgen we met dat de hele dag. Ja. Hopelijk tot jou. Had wel eens borstcross zwemmen zonder voeten? Nou, ik ken net eens mijn voeten. Nee. Dus in dat 200 kilometer zo'n beetje. Nee, ik vind het echt knap. Prachtig. Ja, gewoon reusachtig, hè? Ja. Ja, we blijven in de reuzen. Ja. Maar ik denk dat dit de grootste reus is. Ik heb een broer aan kanker verloren en een vader. Dus ik ben wel erg bij hem betrokken en daarom zit ik hier ook.
gejuich voor de man die het zwom om yield op te helien voor het onderzoek naar kanker. En dat yieldbedrag dat zal hier op het Oldehoofse Kerkhof letterjoen bekend maken worden. Ik zei het al, waarschijnlijk wordt Maarten van der Weijden rond kwartier voor 8 uur hier verwachten. Dan zal ook premier Rutte hier aanwezig wezen om hem te spreken. En mij hem zullen dat natuurlijk duizenden mensen hopelijk dwaan die het nou nog opwarmen worden door een DJ. En dat zullen we zien laten, ja, hoe grut deze man is. Want wat verdient het? Hij een grut applaus en een grutte waardering van us Friezen, waarvan vanzelfs natuurlijk het hele loon. Letterjoen dus wat hij vanuit de Prinsentuin, Maarten van der Weijden, hier naar het Oldehoofse Kerkhof tabracht, Arjen. Ja, en dan verdient het hij natuurlijk een heel dik feest hier. Absoluut. Nou, dankjewel Timo. Aanstaan trouwens dus zo'n 8 uur sturen wij dat programma daar bij de Oldehou live uit bij u op de televisie bij Omroep Friesland.